Welkom Leeuws, het is de maand van Augustus. We gaan even nou kijken naar je lezing voor de maand van Augustus. Oké, de maand van Augustus, is de rechter komt keihard op jullie Leeuws en een netwerk en een groep van jullie Leeuws. De rechter komt keihard op jullie om geld terug te sturen, omdat de geld was niet voor jullie Leeuws. Dus de rechter pakt sommige van jullie Leeuws om geld even terug te betalen. Nou, in je huis Leeuws, sommige van jullie Leeuws wil terug even excuses gaan aanboden aan een vis of aan iemand. This is karmatic rechter. Dat komt op aan jullie Leeuws moet best wel some sort of a karmatic rechter. Mensen gaan nou recognize dat de Ram gaf jullie Leeuws some sort of a documentatie om een heleboel geld te nemen dat was niet van jou. De excuses dat je wil aangeboden aan iemand, the person wil de excuses niet meer. En ik zie hier some sort of a tower moment, omdat iets is nou boven water gekomen. Dus mensen recognize now that a brick of a letter was gestolen. Some sort of a legal documentatie was gestolen. Jullie Leeuw have some sort of a false documentatie that was gestolen. Niet iedereen, maar mensen gaan recognize dat de Ram had jullie Leeuws geholpen on some sort of a legal documentatie. Heleboel geld wat jullie Leeuws heeft, geen succes. Jullie Leeuws moeten opgeven hoe komen jullie aan deze geld. Niet allemaal. Sommige mensen, Jupiter is niet in Leeuw, vanwege dat een bank financial institution kom op dat jullie Leeuws heeft heel veel geld verdiend of komt bij heel veel geld zonder om te opgeven waar krijg je de geld van. Een visgrave of scorpion in a corporation institution is kapot. Mensen recognize dat deze persoon, ik ken op de workfloor dat deze persoon wordt direct ontslagen, dat deze persoon heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Deze visgrave of scorpion heeft iets gedaan dat was onterecht en mensen is nou van op de hoogte en recognize wat deze persoon heeft gedaan. Heleboel geheim van een kreef, heleboel geheim van jullie Leeuws over een huis, over some sort of a woonhuis of zo, wat jullie Leeuws hebben gewoon geheim hierover. Het komt nou boven water, some sort of onderzoek is geplaatst en mensen recognize de geheim wat jullie Leeuws had geholpen over some sort of je woning of je kunt een woning opgeven om geld terug te krijgen. Ik zie dat jullie Leeuw, vrouw en je kinderen wil je excuses aangeboden aan iemand. Deze persoon hebben geen is niet open voor het. Laat me los, omdat jullie jong Leeuws wil excuses. Jij en je moeder wil some sort of excuses aan iemand. Deze persoon is klaar hiermee. Die wil en die heeft geen communicatie. Sommige van jullie Leeuws krijgen om te horen dat iemand dat had some sort of a sickness komt terug. Ik ken dat jullie Leeuws dat was ziek. De sickness komt terug, Daar moet je gaan rekenen op. Misschien je ouders had some sort of a sickness. Het is nou terug. Jullie Leeuw vrouw en je kinderen is nou in financial moeilijkheid. Leeuw vrouw dat is gescheiden. U en je kinderen hebben some sort of a financial moeilijkheid. En het is best wel een moeilijke situatie voor jullie Leeuws. Financial problematic situatie waar jullie Leeuws moeten best wel geld even gaan terugbetalen. Some sort of a problematic situation surrounding jullie Leeuws and a steer person surrounding een heleboel geld dat jullie Leeuws en een steer person is in financial problemen. Steer, maak of steenbogen. En communicatie met een visperson. Een visperson heeft duidelijk opgegeven. Ik wil geen contact met jou. Ik weet niet wie je bent. En deze persoon recognize dat jullie Leeuws
wil pleasure seek met deze person en deze person heeft geen zin hierin en gaat het aan jullie vertellen dat hier heb ik geen zin in. Oké. Jullie Leeuw man, that have some sort of a family zaak, moeilijkheid voor jullie Leeuw man en je family. Jullie Leeuw man, that had some sort of a family zaken. Een heleboel moeilijkheid komt op voor u en je family. Dan hier is een situatie waar jullie Leeuws komen achter in de maand van Augustus dat een man heeft jullie geblokt. It is zoiets als jullie young Leeuw person had gehoopt voor some sort of news van een oude zakenman of een oude man. Jullie Leeuw had gehoopt dat een oude man zal je helpen. Maar deze person heb je geblokkeerd. Of deze person draagt zijn eigen moeilijkheid. Dus die gaat, wat deze person heb je beloofd, gaat niet uitkomen vanwege door dat jullie Leeuw wil some soort van nieuws start met deze zakenman. Maar deze zakenman of deze man heeft heel veel financiële problemen en moeilijkheden. En gaf je alleen sweet nothings. Wat deze man van jullie Leeuw vertelt, je gaat even zien dat het komt niet boven water vanwege dat deze man gaf je sweet nothings. Dat betekent dat wat deze man heeft aan jou gedeeld, het is niet, het is gewoon onzin. Het is gewoon een lege glas, oké? De zon komt uit omdat iedereen begint om iets achter te komen over jullie Leeuwman en je familie, jullie Leeuwman en de vrienden en kennissen. Een heleboel dingen is nou boven water gekomen over jullie Leeuws. Jullie Leeuws had geportreerd iets en ik zie een tower moment, verdriet over een situatie voor jullie Leeuws, omdat jullie Leeuws gaat nou recognize dat iets wat was beloofd komt niet van passen, omdat je krijgt om te horen iets anders, oké? Dus soms soort van rechtszaak dat jullie Leeuw hebben, geen succes. De rechter komt keihard op een problematische situatie en recognize de speel dat is gebeurd. De rechter nou recognize dat iets was niet goed. Mensen krijgen inzicht van wat is gebeurd. Jullie Leeuw vrouw had gehoopt om excuses aan te boden, omdat je bent nou in some sort of financial water en moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Sommige van jullie Leeuw, gescheiden vrouw, is op zoek naar hulp van vrienden en kennissen. Een visperson heeft duidelijk gecommuniceerd de waarheid over haar familie en wat een zakenman heeft gedaan of wat een man heeft gedaan. Mensen nou krijgen de waarheid over deze persoon. Is zoiets als een zakenman gaf jullie Leeuws some sort of verhaaltje dat was niet gebaseerd op feiten. Okay? Geen succes met een financial issue dat jullie Leeuw hebben mee te maken. Geen succes. Dat is some sort of a problematic situatie waar geen succes is hier om deze issue of deze problemen op te lossen. Omdat mensen recognize iets over iets in een andere plaats of een andere stad over jullie Leeuws. Okay? So some sort of legal documentatie. Een visschrijf of scorpion gaat de waarheid hierover spreken en weet dat het is niet voor jullie Leeuws. Geen goede nieuws, geen succes met de familie in een andere plaats. Deze familie nou stond stevig in zijn schoenen en laten zien some sort of oneerlijkheid. Ik zie dat some sort of a problematic situatie waar de rechter komt keihard op. Een zakenman, dus kan een stiermaker of Stenbosch zakenman, dus is een zakenman waar de rechter gaat echt keihard aanpakken of some sort of een overheidinstelling gaat deze persoon keihard aanpakken. Moeilijkheid met de terugbetaling van een heleboel geld, heleboel moeilijkheid. Mensen nou zien de waarheid van een issue of een probleem of een situatie. Mensen hebben en nou komen achter de waarheid.
Als we bekijken, jullie Leo hebben, weet je, um, die imbalance. Imbalance, oké? Dus jullie hebben 6, jullie hebben 3, jullie hebben 7 en jullie hebben 4. Schrijf ze op 6, 3, 7 en 4. En hier hebben wij de karmatieke recht komt op in de eerste week. In de tweede week je moet de structuralize, want je moet laten zien hoe kom je op aan deze geld. De derde week is some problematic situaties surrounding vrienden, kennis of coworkers. En in de vierde week de door to values. Sommige van jullie Leo's moet even doorgeven hoe kom je op aan zoveel geld. Dus dit is een timeline en een problematic timeline voor jullie Leo's van wekens door dat jullie Leo's gaat nou recognize dat een situatie is nou tot een eind gekomen, oké? Jullie Leo's kunnen best wel verdienen, heel veel geld. Hoe, je moet even laten zien hoe kom je aan de geld. Omdat een heleboel mensen is nou van op de hoek en nou zien de waarheid over een problematische situatie waar daar was een heleboel geld. Dat was dat jullie Leo hebben gekregen. Hoe kom je daar aan? Dat is het problematische situatie voor heel veel. Voor de rest van jullie, het is best wel goed problematic situatie surrounding a RAM, some sort of documentatie, documentatie dat de RAM van jullie Leo gegeven. Mensen komen nou achter en recognize hoe kom je daar aan. Oké? Ik moet zeggen namaste, tot de volgende keer.